Hessenboom zat er even met het hoofd bij. Maar kijk, hier met z'n 3-1. Dit moet Rijnsburgse Boys zich uitspelen. Promoveren tot een doelpunt, maar dat gebeurt niet. Dan doen ze toch veel te weinig met die mogelijkheid. Mengerink met Prijs. Prijs kijkt voor het doel weer schetterbal hebben. Die krijgt hem ook. En die schiet hem al vallend weer voor het doel langs. Oh, no, no, oh. Die bal is blijkbaar niet over de lijn. Wat een merkwaardig moment. En we kunnen zien dat de bal inderdaad voor de lijn wordt weggehaald door Van Nieuwkoop. Plat. Mengering. En de rebound is voor Katwijk. Eindelijk profiteren ze dan. Plat is het die dat heel scherp doet. Prijs verliest het duel. Maar in een wedstrijd zich ook Rijnsburgse Boys niet op het uit laat. Katwijk komt de voorsprong. Dat lijkt een overtreding, maar als hij het toestaat, nou, je kunt ook te veel toestaan, hè? Daar de bal weggehaald, de inzet van Noord. Hamdi. Mengering vastgehouden, maar houdt zelf ook, denk ik, een beetje slim vast bij Stroker. Die staat daar dan ook de vermoorde onschuld uit te hangen. En dus is daar weer Stefan Plat, de vrije trapper en hoekschopspecialist en ook doelpuntenmaker. En deze is ook weer goed. Weer is het Plat en is het weer Essenboom, net als vorige week in Groesbeek. Katwijk verdubbelt de voorsprong in de 49e minuut. En weer van dichtbij. En nu neemt Katwijk wel erg grote afstand. Robert Suzan. Hier van heel dichtbij. Keurig afrond. Mengering. Plat. Met een uitstekend linkerbeen. Oh, en hij verrassend daar. De doelman mee. Dan verdenk ik hem ook nog van dat hij het zo bedoelt. Ja, het is wel helemaal typisch Stefan Plat. Het is een man die een geweldige assist kan geven. En het is een man die kan scoren. Daar is nog Mengerink en die kan zijn doelpunt maken. En ook hij is nu blij. Ook hij is nu blij. Het is nu in alle opzichten een kopie van vorige week. Alleen de score niet helemaal. Toen was het 1-4, nu is het 5-0. Maar hij was toen ook de laatste die scoorde. En zei heel eerlijk de afloop, ja, het is toch wel lekker hoor. Als je als spits je doelpuntje pakt. 5-0 overwinning Katwijk. Katwijk dendert door. Rijnsburgse Boys moet weer een tik verwerken.